Heat blowed stroomde nog over de stenen van het Colosseum, toon Marcus voor het eerst het gewicht van de keizerlijke blik op zijn naakte hoed. Het was het jaar Sheila zo, they, ne Christus, en de 19-jarige jongeman, met spieren gebeeld dood, de brutaliteit van de arenas en littekens, die verhalen vertelden van onmogelijke overleving, wist niet dat dit moment niet alleen zijn loop zou bepalen, maar ook het begin van een van de meest verontrustende en geheime relaties van het Romeinse Rijk. Hadrianus de keizer die muren bouwde en schoonheid verzamelde, zoals anderen munten verzamelden, had zijn volgende obsessie gevonden, en Marcus de gladiatorslaaf, die net de hoofden van 3 tegenstanders in 1 middag had afgehakt, stond op het punt te ontdekken dat er veel subtielere en verwoestendere boeien bestaan dan ijzeren ketenen. Hadrianus' Rome pulseerde als een gigantisch hart dat houtbloed door de uithoeken van de bekende wereld pompte. De 51-jarige keizer regeerde over een rijk dat zich uitstrekte van het ijskoude Bretagne tot de brandende zandvlakten van Egypte, en territoriaal gebied dat nooit meer geëvenaard zou worden in de menselijke geschiedenis. Zijn handen, versierd met ringen die fortuinen waard waren, bewogen legioenen over continenten met dezelfde gemak waarmee een kunstenaar een penseel over het doek beweegt. Hij was een man van fascinerende contrasten, een meedogenloze bouwer en een gevoelige dichter, een briljante militaire strateeg en een liefhebber van de Griekse filosofie, een nauwgezette bestuurder en een verfijnde hedonist. Zijn lichte ogen, door kroniekschrijvers beschreven als in staat de ziel van mensen te lezen, hadden de ruïnes van Jeruzalem aanschouwd, die hij zelf had laten bouwen op de puinhopen van de rebelse Joodse stad. Hij had hele steden gebouwd, wetten gecreëerd die de mensheid eeuwenlang zouden regeren, en kunstenaars beschermd, wier werken nog steeds weergalmden door de marmeren tempels. Op het hoogtepunt van zijn macht was Hadrianus een levende god, en zoals alle goden was hij gedoemd tot de absolute eenzaamheid van de hoogste macht. Marcus was in Rome aangekomen via de bloedige routes die de amphitheaters van het Rijk voeden met versmenselijk vlees. Geboren in de bergen van Thracië, een gebied bekend om het voortbrengen van de meest felle en weerbare gladiatoren, was hij als tiener gevangen genomen tijdens een van de talloze pacificatiecampagnes die de keizerlijke grenzen overspoelden als tsunamis van ijzer en vuur. Zijn schoonheid was wild, primitief donker haar dat in rebelse golven over brede schouders viel, groene ogen als de bossen van zijn geboorteland, en een lichaamsbouw die de katachtige lenigheid combineerde met de broedkracht van een wilde stier. In de eerste jaren van gevangenschap in de gladiatorenscholen van Capua had Marcus de universe taal van geweld geleerd, hoe een spatha te gebruiken om een man van borstbeen tot schaambeen in één vloeiende beweging te openen, hoe het exacte moment te berekenen om een drietand te ontwijken, hoe angst in de ogen van een tegenstander te interpreteren in de seconden voorafgaand aan diens dood. Zijn record was indrukwekkend, 43 overwinningen, 0 nederlagen, en zijn roem begon zich als een virus van bewondering en terreur door de tavernes en bordelen van de hoofdstad te verspreiden. Het was tijdens de Spelen ter eer van de 10e verjaardag van Hadrianus' hemelvaart tot de troon dat het lot zijn meest complexe web weefde. De keizer zittend op zijn keizerlijke tribune, versierd met paarse zijde en gehamerd goud, observeerde afgeleid het ochtendelijke bloedbad, executies van gewone criminelen die door hongerige leeuwen werden verslonden, een schouwspel dat na decennia van heerschappij monotoon was geworden. Maar toen Marcus uit de diepten van de arena tevoorschijn kwam, gewapend met slechts een gladius en een klein schild, veranderde er iets in de lucht. Misschien was het de manier waarop het zonlicht
metaalachtige reflecties van zijn bezweten lichaam trok, of hoe zijn spieren zich samentrokken met de precisie van een goed gecalibreerd oorlogsmachine. Hadrianus boog zich voorover, en voor het eerst in maanden richtten zijn ogen zich echt op het schouwspel beneden. Marcus stond tegelijkertijd 3 tegenstanders tegemoet. 2 retiari, gewapend met netten en 3 tanden, en een secutor met een volledige bepansering. De menigte brulde, maar de keizer had alleen oren voor het droge geluid van botsende wapens en de gecontroleerde ademhaling van de jonge gladiator, die tussen leven en dood danste met de gratie van een danser en de dodelijkheid van een adem. De eerste tegenstander viel met een doorboorde nek, de tweede werd van navel tot borst geopend, en de derde kreeg zijn hoofd in een zo snelle beweging van zijn lichaam gescheiden, dat veel toeschouwers niet eens merkten wanneer het gebeurde. Marcus hief de bloedbesmeurde gladius op naar de menigte, die uitbarstte in een delirium, maar zijn ogen ontmoetten alleen die van de keizer. Op dat moment herkenden 2 zielen elkaar door de afgrond, die de absolute macht scheidde van de absolute slavernij. Hadrianus voelde iets wat hij jaren niet had ervaren, puur oncontroleerbaar verlangen, dat in zijn ingewanden brandde als zuur dat metaal smelt. Marcus op zijn beurt realiseerde zich dat hij een onzichtbare lijn had overschreden, waarvan hij nooit meer terug kon keren. In de weken die volgden, fluisterden geruchten door de gangen van het Palatijn als giftige slangen. Dienaren spraken in lage fluisteringen over een gladiator die voor een astronomisch bedrag was gekocht en naar privévertrekken in het keizerlijk paleis was overgebracht. Praetoriaanse lijfwachten, mannen die onder ede geheimen hadden gezworen, onder penalty van dood, commenteerden onder elkaar over vreemde nachtelijke orders en onverklaarbare bewegingen in de keizerlijke townen. Hadrianus, die altijd discreet was geweest in zijn relaties, leek alle politieke voorzichtigheid te hebben verloren. Marcus werd officieel van slavernij bevrijd in dat die de keizerlijke schatkist het equivalent van het jaarlijkse budget van een kleinere provincie kostte. Maar de ware aard van zijn vrijheid was veel complexer en sinister dan enig wettelijk document kon uitdrukken. De eerste maanden waren als een gouden droom geschilderd over een bloedige nachtmerrie. Marcus, die jarenlang alleen de geur van zweet, zand en dood had gekend, ademde nu het parfum van Perzische rozen en baadde in marmeren baden verwarmd door hypocausten. Zijn handen gehard door de stiel van zijn gladius raakten nu zedes fijner dan menselijke hout en hielden bekkers wijn vast, die zo duur waren dat een enkele druppel meer waard was dan het leven van een gewone slaaf. Hadrianus overlaadde hem met geschenken met de obsessieve vrijgevigheid van een wanhopige minnaar, juwelen die aan dode koningen hadden toebehoord. Ceremoniële harnassen gesmeed door de beste ambachtslieden van Gallië, Arabische paarden waarvan de waarde van hele landhuizen overtrof. De bevrijde gladiator liep door de keizerlijke townen als een gouden verschijning, gekleed in tuniken geborduurd, met gouden draden en vergezeld van een gevolg van bedienden, die elk verlangen vooruitliepen. Maar achter de oppervlakkige pracht begonnen veel duistere dynamiek zich te vestigen. Hadrianus, gewend aan absolute controle over mensen en rijken, ontdekte in Marcus iets dat zijn gezag op manieren tartte die geen enkele senaat of leger ooit had kunnen doen. De ex-gladiator behield een ontembare wildernis onder zijn keizerlijke kleren, een oerkracht die niet volledig gebroken of volledig bezeten kon worden. Zijn nachten werden complexe rituelen van dominantie en onderwerping, waarbij de rollen op onvoorspelbare en gevaarlijke wijze omkeerden. Hadrianus, de man die met een nonchalant gebaar de dood van duizenden had bevolen, smeekte om de aandacht en goedkeuring
van een ex-slaaf die nog steeds droomde van bloed en zand. Marcus, op zijn beurt, begon te begrijpen dat hij de ene vorm van slavernij had ingeruild voor een andere, oneindig meer verfijnde en destructieve. In de amphitheaters was de dood niet direct, eerlijk, ze kwam snel, met het schitteren van staal of de klauwen van een hongerig beest. Maar in het keizerlijk paleis was de vernietiging langzaam, sluipend, als gif dat geleidelijk in de bloedbaan oploste. Hij merkte hoe de hovelingen hem met een mengeling van afgunst en minachting aankeken, hoe de senatoren fluisterden wanneer hij voorbijging, hoe zelfs de paleisslaven hem met een eerbied behandelden die het verhulde haat nauwelijks maskeerde. Hij was geïsoleerd in een gouden bubbel, nog vrij, nog slaaf, nog burger, nog gladiator, maar iets veel gevaarlijkers, het object van de obsessie van een keizer. De brieven bewaard in de geheime archieven van de Palatijn, eeuwen later ontdekt door archeologen, tijdens clandestine opgravingen, onthullen de voortgang van de psychologische achteruitgang van beide mannen. Een ervan, geschreven met de trillende hand van Hadrianus, tijdens een van zijn frequente afwezigheden in militaire campagnes, luidt: Marcus, mijn mooie verwoesting, je bent geworden het gif waarnaar ik verlang en de genezing die me wordt ontzegd. Op de slagvelden van Caledonia, tussen het bloed van de gedode barbaren, zie ik alleen jouw groene ogen me oordelen. Keer terug naar me, of ik zal bevelen dat Rome wordt verbrand alleen maar om te zien of de vlammen de kleur van jouw haar weerspiegelen. Het antwoord van Marcus, gedicteerd aan een schrijver, omdat hij de kunst van het schrijven nooit volledig had geleerd, was even verontrustend. Majesteit, u heeft me alles gegeven, behalve het enige dat een man werkelijk wenst, de mogelijkheid om zijn eigen lot te kiezen. Ik ben nu meer een slaaf gekleed in goud dan ooit toen ik was geketend in de kelder van de gladiatorenschool. Tenminste daar wist ik wie mijn vijanden waren. De fysieke transformatie van Marcus was zichtbaar voor iedereen die ogen had om te zien. Het lichaam dat ooit een perfecte oorlogsmachine was gekalibreerd door de brutale discipline van de arena, begon zich te veranderen onder het gewicht van het paleisleven. Zijn spieren, voorheen gedefinieerd als bronzen sculpturen, begonnen te verslappen door het ontweken van dagelijkse training en de overvloed aan eindeloze banketten. Het litteken dat zijn rechterschouder doorsneed, in herinnering aan een speer die hem bijna had gedood tijdens de spelen van het voorgaande jaar, leek nu bleker, alsof zelfs zijn wonden werden verdund door de wrede. Zijn ogen die ooit schitterden met de felle intensiteit van een roofdier, kregen een glazige kwaliteit, alsof hij constant onder invloed was van een subtiel narcoticum. De bedienden fluisterden dat hij urenlang naar de marmeren muren van zijn vertrekken staarde, als een beest in een kooi dat de herinnering aan de vrijheid was kwijtgeraakt. Hadrianus vertoonde ook tekenen van slijtagen die veel verder gingen dan natuurlijke veroudering. Zijn baard, voorheen zorgvuldig in Griekse stijl bijgeknipt, groeide nu onregelmatig met witte lokken die als giftige bloemen in een vervloekte tuin tevoorschijn kwamen. Zijn handen die ooit de teugels van een rijk met onwankelbare vastberadenheid hadden vastgehouden, ontwikkelden in bijna onmerkbare tremor. Vooral wanneer Marcus in dezelfde ruimte aanwezig was. De hoofdartsen, discreet en goed betaalde mannen, schreven tonica en zalven voor, maar wisten dat ze symptomen behandelden van een ziekte waarvoor geen bekende remedie bestond. De obsessie die zich had ontwikkeld tot verslaving, de liefde die was veranderd in een verfijnde vorm van zelfvernietiging. De keizerlijke banketten werden het toneel van een bijna ondraaglijke spanning. Marcus, zittend aan de rechterkant van de keizer in een positie die senatoren schokkeerde en bijna verhulde woede,
bij de vrouwen van aristocraten veroorzaakte, at in stilte, terwijl Hadrianus monopoliseerde over filosofie, architectuur of militaire campagnes. Maar iedereen in de kamer kon merken dat de keizer alleen sprak tot een publiek van één man, en dat die man zich in een totaal andere wereld leek te bevinden. Plinius de Jongere, in een brief aan Tacitus, die de eeuwen heeft overleefd, schreef: de keizer spreekt met woorden, maar het is alsof hij met een standbeeld praat. Marcus luistert, maar het is alsof zijn oren vol was zijn. Er is iets diep verontrustends in de manier waarop ze dezelfde ruimte innemen, zonder zich echt met elkaar te verbinden. Het is alsof je twee mensen ziet verdrinken in een meer, elk op zijn eigen diepte. Hier in het midden van dit verhaal over de uitersten van de menselijke conditie, moet ik even stilstaan bij iets belangrijks. Deze verhalen over macht, obsessie en decadentie zijn niet alleen historisch amusement, ze zijn duistere spiegels die eeuwige waarheden over onze natuur reflecteren. Als je waarde hebt gevonden in deze diepgaande en verontrustende verhalen, als ze reflecties en emoties hebben opgeroepen die resoneren met je eigen menselijke ervaring, dan nodig ik je uit om je meer permanent bij deze reis aan te sluiten. Abonneer je op het kanaal en activeer het belletje voor meldingen, niet alleen om meer content te ontvangen, maar om deel uit te maken van een community die de serieuze exploratie van de meest complexe en duistere aspecten van de menselijke geschiedenis en psychologie waardeert. Want in een wereld verzadigd met oppervlakkigheid is het vinden van ruimtes waar we moeilijke waarheden kunnen confronteren en de diepten van de menselijke ervaring kunnen onderzoeken, zeldzamer en waardevoller dan goud. Je abonnee is in blijk van vertrouwen in verhalen die je intelligentie respecteren en geen angst hebben om gevaarlijke psychologische terreinen te verkennen. De verslechtering van de relatie bereikte een keerpunt tijdens de winter van het derde jaar van hun relatie. Rome was gehuld in een aanhoudende mist die sombere voortekenen leek te dragen, en geruchten over opstanden in de oostelijke provincies bereikten de keizerlijke oren als kraaiende raven die nieuws van de dood brachten. Het was in deze periode dat Marcus gedrag begon te vertonen dat zelfs de meest discreet werkende bedienden in het paleis alarmeerde. Hij ontwikkelde de gewoonte om 's nachts door de keizerlijke tuinen te lopen, ongeacht het weer, slechts gekleed in een lichte toga en blootsvoets over het ijskoude marmer lopend. De Praetoriaanse garde meldde dat hij vaak stil bleef staan voor de standbeelden van beroemde gladiatoren die de lanen sierden, urenlang roerloos, alsof hij stille gesprekken voerde met de marmeren doden. Nog verontrustender was zijn toenemende fascinatie voor gewelddadige instrumenten. Hadrianus had Marcus in verzameling ceremoniële wapens geschonken, kladie, met handvaten ingelegd met edelstenen, gebogen dolken uit het oosten versierd, met gekleurde emaille, speren, met punten gesmeed uit damaststaal. Aanvankelijk waren deze wapens puur decoratief, symbolen van zijn oude leven, tentoongesteld als getemde trofeeën. Maar Marcus begon steeds meer tijd te besteden aan het reinigen en slijpen van deze messen, testte hun scherpte op fruit, stoffen en af en toe op zijn eigen huid. De bedienden vonden kleine sneewonden op zijn armen en borst, oppervlakkige verwondingen die hij als ongelukken verklaarde, maar die te doordachte en geometrische patronen volgden om toevallig te zijn. Hadrianus ontwikkelde op zijn beurt in toenemende paranoia over de veiligheid van Marcus. Hij verdubbelde en later verdriedubbelde de persoonlijke bewaking van de voormalige gladiator, introduceerde voedselproevers voor elke maaltijd
en ging zo ver dat hij Marcus verbood het paleiscomplex te verlaten zonder zijn persoonlijke aanwezigheid. Deze maatregelen, officieel gerechtvaardigd als bescherming tegen mogelijke ontvoerings- of moordpogingen, onthulden in werkelijkheid inbezitterigheid die alle grenzen van de rationaliteit had overschreden. De keizer van de bekende wereld was gedegradeerd tot een neurotische bewaker van een gouden gevangene die hij zelf had geschapen. De nachten werden rituelen van een toxische intimiteit die beide mannen uitgeput en leeg achterliet. Hadrianus wisselde af tussen momenten van wanhopige tederheid, het fluisteren van beloften van eeuwigheid, het plannen van monumenten die Marcus in marmer en brons zouden vereeuwigen, en uitbarstingen van irritoneele illusie, hem ondervragend over blikken die hij met bedienden had kunnen uitwisselen, over glimlachen die hij aan bewakers had kunnen schenken, over gedachten die hij zou kunnen verbergen. Marcus reageerde op deze schommelingen met een steeds dieper wordende passiviteit, alsof hij zich geleidelijk terugtrok naar een innerlijke ruimte waar zelfs een keizer hem niet kon bereiken. Het persoonlijke dagboek van Sabina, de officiële echtgenote van Hadrianus, biedt in verontrustend extern perspectief op de dynamiek die niet alleen twee mannen, maar de hele structuur van de keizerlijke macht aan het vernietigen was. In een opmerking gedateerd maart van het 4e jaar van de relatie, schreef ze: de man met wie ik ben getrouwd is verdwenen, vervangen door een wezen dat ik niet herken. Hij regeert het rijk overdag met dezelfde wrede efficiëntie als altijd, maar 's nachts verandert hij in iets zieligs en wanhopigs. Ik hoor hem door de muren van het paleis huilen om een man die levend en aanwezig is, maar die op de een of andere manier ontoegankelijker is geworden dan welke dode dan ook. Rome wordt geregeerd door een spook dat geobsedeerd is door een ander spook. De situatie bereikte haar hoogtepunt tijdens de lentefeesten van het 5e jaar. Hadrianus had speciale spelen georganiseerd om een kleinere militaire overwinning aan de Donaugrens te vieren. Maar iedereen wist dat de werkelijke gelegenheid in wanhopige poging was om de passie te doen herleven die hem Marcus voor het eerst in de arena had gegrepen. Hij had een exacte replica van het Colosseum laten bouwen in de paleistuinen, compleet met ondergrondse kooien en hijssystemen. Marcus zou de hoofdrolspeler zijn in een privévoorstelling, het opnemen tegen geselecteerde tegenstanders in gevechten die tegelijkertijd artistieke performance en een poging tot emotionele wederopstanding waren. De avond van de voorstelling was geladen met een spanning die met een mes kon worden doorgesneden. Geselecteerde gasten, senatoren, generaals, kunstenaars en filosofen namen plaats op tijdelijke tribunes, terwijl geparfumeerde fakkels in sfeer creëerden die luxe mengde met iets primitiefs en bloeddorstigs. Marcus kwam tevoorschijn uit de diepten van de kunstmatige arena, gehuld in een harnas dat een kunstwerk was, elk stuk afzonderlijk gesmeed en versierd met reliefs die zijn vroegere overwinningen vertelden. Maar er was iets fundamenteel anders. Zijn bewegingen, voorheen vloeiend als water en precies als bliksem, lijken mechanisch, alsof hij in herinnering aan zichzelf aan het uitvoeren was. Amphitheater dacht de eerste tegenstander in ervaren gladiator, speciaal geïmporteerd uit Afrika, viel snel, maar zonder de dodelijke elegantors beroemd had gemaakt. De tweede hield het langer vol, niet door superieure techniek, maar omdat Marcus het gevecht opzettelijk leek te rekken.
Tijdens het derde gevecht onthulde zich de verschrikkelijke waarheid. Tegenover een jonge retiarius, wiens techniek duidelijk inferieur was, liet Marcus zijn hoeden zakken op een manier die alleen opzettelijk kon zijn. De punt van de drietand doorboorde zijn schouder, dwars door spieren en bot, met een geluid dat als een doodsklok door de arena halmde. De stilte die volgde was oorverdovend, nog erger dan enig gekrijs. Marcus bleef staan, starend naar de drietand, die uit zijn lichaam stak als een groteske antenne, terwijl het bloed langs zijn gouden harnas stroomde. Zijn ogen ontmoetten die van Hadrianus op de keizerlijke tribune, en voor het eerst in jaren was er iets anders dan leegte in die blik, in duistere voldoening, alsof hij eindelijk de enige vorm van vrijheid had gevonden die hem nog restte. Hadrianus haastte zich naar beneden van de tribune, als een bezeten man, schreeuwde bevelen naar artsen, duwde bewijkers en toeschouwers opzij, en droeg Marcus in zijn eigen keizerlijke armen door de tuinen naar de privévertrekken. 3 dagen en nachten lang vochten de beste artsen van het Rijk om het leven van de gewoonte gebruikmakend van technieken die Griekse wetenschap, Egyptische magie en Romeinse bijgeloof combineerden. Hadrianus verliet de kamer geen moment, weigerde eten, slaap en zelfs rapporten over opstanden die aan de oostelijke grenzen begonnen uit te breken. Marcus overleefde, maar iets essentieels was gestorven in die kunstmatige arena. De fysieke wond geneesde, achterlatende in onregelmatig litteken dat zijn schouder en borst doorsneed als een constellatie van roze vlees, maar de psychische wond verdiepte zich tot in lagen van zijn persoonlijkheid, waarvan hij zelf niet wist dat ze bestonden. Hij ontwikkelde een onverklaarbare fobie voor open ruimtes, bracht dagenlang opgesloten door in zijn vertrekken met de gordijnen dicht. Wanneer hij gedwongen werd te verschijnen voor officiële ceremonies, bewoog hij zich als een slaapwandelaar, antwoordde hij monotoon op vragen en vermeed hij elk direct oogcontact. Wat degenen die hem observeerden het meest alarmeerde, was zijn toenemende fascinatie voor de dood. Hij begon morbidia te verzamelen, schedels van exotische dieren, giftige planten gekweekt in gouden potten, juwelen, gemaakt van fragmenten van menselijke botten. Zijn vertrekken werden geleidelijk aan een soort levend mausoleum, versierd met symbolen van sterfelijkheid, die in schril contrast stonden met de keizerlijke luxe. Bezoekers melden dat de lucht in zijn kamers een eigenaardige geur had, niet precies van ontbinding, maar van iets dat was opgehouden met groeien, zoals bloemen, bewaard in barnsteen. Hadrianus, getuige van de psychologische desintegratie van de man, die het middelpunt van zijn emotionele universum was geworden, begon zijn eigen afdaling in de afgrond. Zijn regering, voorheen gekenmerkt door administratieve efficiëntie en architectonische innovatie, werd onregelmatig en impulsief. Hij begon grandioze projecten die halverwege werden opgegeven, beval executies op basis van paranoïde vermoedens en ging zelfs zover dat hij orakels en waarzeggers raadpleegde over de toekomst van zijn relatie met Marcus. Zijn naaste adviseurs begonnen te fluisteren over de noodzaak van een vroegtijdige opvolging, terwijl hele provincies de keizerlijke afleiding aangrepen om autonomie te verklaren of een bondgenootschap
met buitenlandse vijanden aan te gaan. Het laatste dagboekfragment van Marcus, eeuwen later ontdekt tussen zijn bezittingen, is een document dat als een mes snijdt door alle lagen van luxe en macht om de naakte ziel van een gebroken man te onthullen. Hadrianus gaf me alles behalve de mogelijkheid om met waardigheid te sterven. Hij maakte me tot een levende schat, gepolijst en bewaard, maar fundamenteel dood van binnen. In de arena was ik gevaarlijk, omdat ik leefde. Hier in het paleis ben ik gevaarlijk, omdat ik dood ben, maar nog steeds ademhaal. Hij houdt van een herinnering aan mezelf, en ik haat de realiteit van wat ik ben geworden. We zijn twee geesten die proberen elkaar te raken door de muur die de levenden van de doden scheidt. Het einde kwam niet met openbaar drama of grandioze gebaren, maar met de verschrikkelijke stilte van de diepste tragedies. Op een mistige herfstochtend, 7 jaar na hun eerste ontmoeting in de arena, werd Marcus dood aangetroffen in zijn vertrekken. Er waren geen tekenen van geweld, geen bewijs van vergif of fysiek trauma. De artsen verklaarden dat zijn hart gewoon was gestopt met kloppen, alsof hij eindelijk de enige vorm van controle had kunnen uitoefenen die hij nog over zijn eigen bestaan had. Zijn laatste uren waren een mysterie. De bewakers melden dat hij de hele nacht stilletjes door zijn kamers had gelopen, af en toe stoppend voor spiegels, alsof hij afscheid nam van zijn eigen spiegelbeeld. Hadrianus ontving het nieuws, terwijl hij architectonische plannen voor een nieuwe stad in Bithynië doornam. Getuigen melden dat hij onbewegelijk bleef staan gedurende een onmogelijk lange periode, alsof de tijd stilstond, voordat hij simpelweg verklaarde dat alle bouwprojecten van het Rijk voor onbepaalde tijd werden opgeschort. Hij woonde de privébegrafenis die hij voor Marcus had georganiseerd niet bij. Nog bezocht hij het uitgebreide mausoleum dat hij in de paleistuinen liet bouwen. In plaats daarvan sloot hij zich 40 dagen en nachten op in zijn vertrekken, weigerde eten, audiënties en zelfs rapporten over barbaarse invallen aan de grenzen. Toen hij eindelijk tevoorschijn kwam, waren degen die hem al tientallen jaren kenden geschokt door zijn fysieke transformatie. Hadrianus was 20 jaar ouder geworden in 40 dagen. Zijn haar was volledig wit, zijn baard was wild en onverzorgd gegroeid, en zijn ogen hadden een glazige kwaliteit gekregen die verontrustend veel leek op de blik die Marcus in zijn laatste jaren had ontwikkeld. Nog verontrustender was dat hij de gewoonte had ontwikkeld om tegen zichzelf te praten, uitgebreide gesprekken voeren met een onzichtbare tweede persoon, waarvan iedereen wist dat het spook van Marcus was. Het restant van Adrians regering werd gekenmerkt door een reeks grillige beslissingen die historici nog steeds debatteren. Hij gaf opdracht tot de bouw van honderden standbeelden van Marcus, verspreid over het hele Rijk, elk met zo'n nauwkeurige anatomische details uitgehouwen dat ze leken te ademen. Hij stichtte een officiële cultus rond de goddelijke Marcus, compleet met tempels, priesters en rituelen die elementen van het Romeinse religieuze leven mengden met mystieke Oosterse praktijken. Nog bizarder was dat hij keizerlijke decreten begon uit te vaardigen die ondertekend waren in naam van Adrianus en Marcus,
alsof de overleden gladiator zijn medekeizer in het hiernamaals was. De laatste jaren van Adrianus waren een studie in psychologische ontbinding bekeken door de lens van absolute macht. Hij ontwikkelde een obsessie met onsterfelijkheid die hem ertoe bracht alchemisten, magiërs en kwakzalvers uit de hele bekende wereld te raadplegen. Hij gaf fortuinen uit en expedities om bronnen van jeugd, elixirs van het eeuwige leven en elke substantie of ritueel te vinden die hem in staat zou stellen zich bij Marcus te voegen in het dodenrijk. Zijn vertrekken werden een grotesk laboratorium vol potten met geconserveerde organen, skeletten van exotische dieren en chirurgische instrumenten die hij gebruikte om op zichzelf te experimenteren in de waanzinnige hoop het geheim van de wederopstanding te ontdekken. Het roem dat het verhaal van Marcus en Hadrianus overleefde was in veel opzichten een beschaving die een essentiële onschuld over de aard van macht had verloren. Voor hen konden keizers geloven dat absolute autoriteit oplossingen bood voor alle menselijke problemen, inclusief eenzaamheid en sterfelijkheid. Na hen werd duidelijk dat de hoogste macht in feite precies die aspecten van de menselijke conditie die we het meest wilden ontsnappen, kon versterken en scherper maken. Dit verlies van keizerlijke onschuld viel samen met bredere transformaties in de Romeinse cultuur. De groei van het christendom met zijn nadruk op menselijke kwetsbaarheid en de noodzaak van verlossing, de ontwikkeling van meer introspectieve filosofieën die het innerlijke leven prioriteerden boven externe prestaties en een literatuur die steeds meer complexe psychologische thema's verkenste in plaats van eenvoudige vieringen van burgerlijke deugd en militaire overwinning. In hun laatste momenten waren zowel Marcus als Hadrianus hun oorspronkelijke identiteiten, gladiator en keizer, te boven gegaan om iets fundamentelers en verschrikkelijker te worden. Naakte mensen die werden geconfronteerd met de realiteit dat nog schoonheid, nog machtbescherming biedt tegen de diepste wonden die we elkaar kunnen toebrengen. Hun nalatenschap was niet architectonisch of militair, maar psychologisch, in demonstratie dat de meest intense menselijke passies tegelijkertijd de bron van onze grootste creativiteit en onze meest compleet vernietiging kunnen zijn. Het verhaal van Marcus eindigt niet met zijn fysieke dood, maar met de manier waarop zijn herinnering bleef spoken, niet alleen bij Adrianus, maar bij een hele beschaving die de desintegratie van fundamentele mythes over macht, liefde en onsterfelijkheid had meegemaakt. Hij werd een symbool van alles wat niet bezeten, gecontroleerd of bewaard kan worden, de wilde essentie van het menselijk leven die weerstand biedt aan alle pogingen tot temming, zelfs wanneer die pogingen gepaard gaan met al het goud en de macht van de bekende wereld. En zo, in de ruïnes van Rome, tussen de gebroken stenen van amphitheaters, waar gladiatoren ooit bloed vergoten voor het amusement van de menigte, blijft de herinnering aan Marcus voortbestaan als een gefluisterde herinnering dat sommige prijzen te hoog zijn om te betalen, zelfs voor keizers, en dat bepaalde vormen van liefde te machtig zijn
om te worden ingedampt, door welke sociale structuur dan ook, hoe uitgewerkt of onderdrukkend die ook is. Zijn verhaal blijft door de eeuwen heen weer klinken als een onbeantwoorde vraag of het beter is om te liefhebben en te vernietigen of helemaal niet lief te hebben. Een vraag die elke generatie opnieuw moet confronteren in het zand van haar eigen onzichtbare arenas.